أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. De beloofde hervormer. Rond deze datum worden bijeenkomsten gehouden in de Jamaat om de profetie van Muslih Maud te herdenken. Dit is een uitgebreide profetie van de beloofde Messias wassalam, waarin de geboorte van een zoon en zijn kenmerken worden uiteengezet. Dit werd gepubliceerd in de vorm van een aankondiging op 20 februari 1886. In deze profetie zijn de geopenbaarde woorden met betrekking tot enkele kenmerken van deze zoon als volgt. Hij zal uiterst intelligent en begripvol zijn. Het zegt verder, hij zal gevuld zijn met wereldse en spirituele kennis. Overeenkomstig dit heeft Allah de Almachtige de beloofde Messias al-Islam gezegend met een zoon die deze kenmerken bezat. En zijn naam was Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad. Hij wordt ook wel Muslih Maud genoemd. Zelfs kinderen van de Jamaat die bekend zijn met de geschiedenis van de Jamaat, aangezien volwassenen over het algemeen meer ermee vertrouwd zijn. Zelfs de kinderen zijn zich zeer goed bewust van deze profetie. Verzamelingen worden gehouden onder de Atfal en de Goddam. Zoals het in de profetie staat, dat de jongen zou worden gevuld met wereldse en spirituele kennis. Allah de Almachtige verlichtte persoonlijk zijn geest en vulde deze met kennis. In zijn wereldse opleiding bereikte hij slechts het basisniveau, of misschien zelfs dat niet. In feite ging hij naar school. Echter, Hazrat Muslih Maud radiyallahu anhu heeft zelf geschreven dat hij nooit zijn examens heeft gehaald. Hij was zeer zwak in wereldse vakken. Echter, Allah de Almachtige maakte het hem mogelijk om dergelijke intellectuele, religieuze en administratieve taken uit te voeren, dat zelfs de meest geleerden in vergelijking als schoolkinderen lijken. Zijn gelafet, die 52 jaar duurde, is een levend bewijs hiervan. Er is geen einde aan zijn kennis van religie en de heilige Koran. Hij gaf ook talrijke toespraken en schreef talloze artikelen over seculiere onderwerpen en nationale en internationale politiek. Zijn artikelen en toespraken over geschiedenis waren van de hoogste standaard. Hij analyseerde ook economische aangelegenheden en sprak over verschillende systemen over de hele wereld, zoals socialisme, communisme en kapitalisme. Hij gaf ook een toespraak hierover, die later werd gepubliceerd in de vorm van een boek. Dit is beschikbaar onder de literatuur van de Jamaat.
Hij besprak zelfs zaken relaterend aan het leger en oorlogsvoering, wetenschap en andere academische topics, onderwerpen, op zo'n manier dat het een persoon verbijsterd achterlaat. Hij gaf veel toespraken aan niet-moslims, die gedwongen waren zijn diepgang in begrip en kennis te prijzen. Deze artikelen en toespraken beslaan duizenden pagina's. Het is onmogelijk ze in korte tijd te detailleren. Feitelijk is het zelfs onmogelijk om ze slechts in te leiden. Op dit moment zal ik slechts enkele noemen als voorbeeld voor een basisinleiding. Onderwerpen zoals het economisch systeem van de islam, de nieuwe wereldorde, de aanvang van twisten in de islam worden vaak besproken in de Jamaat. Echter, ik zal enkele andere onderwerpen introduceren waarmee mensen over het algemeen niet bekend zijn. Hazrat Musleh Maud radiyallahu ta'ala anhu gaf advies en sprak over de toekomst van Turkije en de plichten van de moslims in 1919. Dat wil zeggen, in de vroege dagen van zijn khilafat. De samenvatting of inleiding op dit is dat, terwijl profiterend van elke gelegenheid om de natie te verenigen, Hazrat Musleh Maud radiyallahu ta'ala anhu uiterst wijze raad gaf en dit boek schreef op 18 september 1919, op het moment dat de Turkse regering in gevaar was. Om de moslims van verschillende opvattingen te verenigen en te verzamelen, gaf hij het leidende principe. In mijn mening zou de basis van deze bijeenkomst uitsluitend moeten zijn: er zou een vergadering plaatsvinden met betrekking tot de Turkse regering. De basis zou moeten zijn dat het verwijderen van een regering die beweert moslim te zijn, of het verminderen ervan tot de status van een staat, een daad is die elke secte zichzelf moslim noemend niet goedkeurt en zelfs onaangenaam vindt om te overwegen. Bovendien verklaarde hij ook: wat betreft het Ottomaanse Rijk en het islamitische centrum Hejaz, is zijn leiding als volgt. De nationale trots van de Arabieren is tot leven gekomen en hun verlangen naar onafhankelijkheid is wakker geworden. Na 1300 jaar zijn ze opnieuw meesters over hun vaderland geworden en hebben hun recht om te regeren bewijst door hun administratieve vaardigheden en gevoel voor rechtvaardigheid en billijkheid. Geen nieuwe suggesties op dit gebied zullen succesvol zijn, noch zou een verstandig persoon zulke ideeën moeten overwegen. Hij gaf ook het volgende advies voor de verbetering van Turkije. Simpelweg bijeenkomsten en lezingen zullen niet voldoende zijn, noch het verzamelen van geld om aankondigingen en pamfletten te publiceren. Integendeel, er moet een systematische inspanning worden geleverd in alle landen van de wereld om dit doel te bereiken. Dit is een tijdperk van kennis. Hij stelde dat dit een tijdperk van intellect is. En mensen eisen bewijs voor alles. Daarom, om deze moeilijke taak te volbrengen, zijn goede organisatie en planning essentieel. Zich bezighouden met nutteloze activiteiten is niet de manier van de wijzen. Dit is iets waar moslims ook vandaag de dag over moeten nadenken. In die tijd was het slechts een kwestie van de Turkse overheid. Tegenwoordig, meer dan ooit tevoren, moet de moslimwereld en de Arabische wereld erkennen dat slogans en bijeenkomsten alleen niet voldoende zullen zijn. Praktische stappen moeten worden gezet. Terwijl hij de reden achter de vijandigheid en vooringenomenheid tegen de Turken en de islam uitlegde, verklaarde hij: misvattingen over de islam zijn in hun harten ingeplant. Dat wil zeggen, de harten van tegenstanders van de islam. Misvattingen over de islam zijn ingeplant voor generaties, dat ze niet overwegen het te beschouwen als andere religies. Integendeel, ze beschouwen het als een geloofssysteem dat mensen in dieren verandert, en zelfs in verdorven beesten.
Ze rennen niet weg voor welke religie dan ook, behalve de islam. Ze beschouwen ze slechts als verachtelijk. Het is alleen de islam die zij vrezen. Dat wil zeggen, de tegenstanders van de islam. En zien de vooruitgang ervan niet alleen als een obstakel voor hun cultuur en manier van leven, maar ook als iets fataal voor de mensheid. Tegenwoordig wordt dit verhaal nog sterker benadrukt. In elk land, rechtse groepen en anderen zijn grote campagnes aan het voeren tegen de islam en de moslims. Om deze situatie te veranderen, bood hij de volgende begeleiding. Het is aan de moslims om te berouwen, om tauba te doen en terug te keren naar God de Almachtige, om de islam te begrijpen en zijn essentiële waarden te erkennen en deze aan anderen bekend te maken, om zo een einde te maken aan de moeilijkheden die hen treffen, als ze hun geloof nog niet hebben gepromoot, nog de geboden van God hebben gehoorzaamd, om deze ongeëvenaarde leringen over de wereld te verspreiden. Dit is wat praktisch gebeurde. Welke islam toonden zij? Ze zouden nu actie moeten ondernemen voor hun eigen overleving. Als ze willen leven, moeten ze nu handelen, wat voorwaardelijk is voor de verspreiding van de islam. Dus moslims moeten dezelfde regel aannemen, anders zal de anti-islamitische wereld beginnen de moslimlanden te omsingelen. Het gebeurt zelfs nu al. Toen deed zich een kans voor op de All Parties Conference. Voor dit programma gaf hij leiding met de naam van een toespraak, genaamd een observatie. Deze pamflet werd geschreven door Hazrat Musleh Maud radiyallahu anhu op 13 juli 1925 om het voor te leggen aan een bijeenkomst van de All India Muslim Parties Conference. De organisatoren van de conferentie verlangden dat het hoofd van de Ahmadiyya-moslimgemeenschap persoonlijk aanwezig zou zijn en zijn meningen zou uiten. Hazrat Musleh Maud radiyallahu anhu schreef als antwoord zeggende: ik kan zelf niet aanwezig zijn, maar ik zal mijn meningen presenteren via mijn vertegenwoordiger. In deze pamflet, Hazrat Musleh Maud radiyallahu anhu stelde eerst de religieuze en politieke definities van de islam. Hij stelde dat de islam eerst een religieuze definitie heeft, waarbij elke persoon het recht heeft om dit te definiëren zoals zij dat willen. Ten tweede is er de politieke definitie van de islam. In de politieke sfeer, wie als moslim zal worden gezien, kan alleen worden beschouwd door hindoes, christenen en sikhs, die gecommuniceerd hebben met moslims op politiek niveau. Dit is omdat als de volgelingen van één moslimsecte zichzelf beschouwen als moslims, zelfs als andere moslimsecten hen beschouwen als niet-moslims, wanneer de hindoes en sikhs omgaan met hen op politiek niveau, zullen zij hen allemaal omvatten onder de vlag van de islam. En de acties die zij begaan tegen één volk, zullen zij ook tegen anderen begaan. Zij zullen elke secte beschouwen als moslims. Dus, hun belangen zijn politiek hetzelfde. En als moslims dit punt niet begrijpen, dan zullen anderen hen langzaam één voor één verslinden. En moslims zullen tot hun zinnen komen op een tijdstip dat hen niet meer kan helpen. Dit is waarom Hazrat Musleh Maud radiyallahu anhu deze gouden regel voor alle moslimsectes presenteerde. In politieke aangelegenheden moeten moslims volledig eenheid en overeenstemming tonen, omdat als je politiek een secte uitsluit, hoe kun je dan verwachten dat zij niet naar andere naties zullen gaan? Hierna gaf hij verschillende suggesties betreffende de vooruitgang, verspreiding en politieke kracht van de islam en verklaarde dat voor de kracht en proliferatie van de islam het noodzakelijk is dat een outreach systeem wordt ingevoerd door heel India en een pad naar de onderlinge eenheid van al deze outreach organisaties gezocht wordt, omdat het leven van de islam afhangt van tabligh, propagatie. En het is noodzakelijk om een volledig systeem hiervoor te creëren. En nu is de reikwijdte van dit werk de hele wereld. Bovendien, voor vooruitgangen in gebieden zoals industrie en onderwijs moeten specifieke afdelingen worden opgericht.
Elke afdeling moet zijn eigen doelstelling hebben en elk jaar moet worden geanalyseerd hoeveel vooruitgang er is geboekt. Dit is nu de verantwoordelijkheid van gevestigde islamitische regeringen. Bovendien is de onmiddellijke oprichting van een commissie ook noodzakelijk, die kan onderzoeken hoe moslims bevrijd kunnen worden van de invloed van andere landen en te onderzoeken welke de kernberoepen zijn die zeer weinig experts hebben die moslim zijn. Dan moet deze commissie proberen dit tekort op te vullen. Evenzo benadrukte Hazrat Muslim Maud radiyallahu anhu ook de belangrijkheid van het oprichten van een moslimbank en zei dat als een banksysteem zonder rente kan worden ontwikkeld, en dat kan zeker, dan is onze Jamaat ook bereid om daar deel van uit te maken. Hij stelde ook voor om een staatskas en een moslimkamer van koophandel op te richten. Bovendien, behalve voor militaire rechtszaken, benadrukte hij de noodzaak voor alle andere geschillen onder moslims om wederzijds te worden besloten door een lokale raad in plaats van naar een rechtbank te gaan, waar er niet-moslim-overheden zijn. Hij verklaarde dat om vrede te vestigen het noodzakelijk is dat er geen inmenging is in religieuze zaken. Met de grootste geduld, laat anderen werken in overeenstemming met hun eigen overtuigingen. En ons om te werken volgens onze eigen overtuigingen. Met betrekking tot zaken, industrie en de ambachten merkte Hazrat Muslim Maud radiyallahu ta'ala anhu op dat de handel de sector is die moslims het meest hebben verwaarloosd en in termen van zaken zijn teruggebracht tot slechts dienaren van de hindoes. Hoewel het in dat tijdperk waar was, heeft het in het moderne tijdperk nog meer blijk gegeven. De moslims zijn onderdanig geworden aan rijke en krachtige bedrijven van de wereld. Of ze nu joods, christelijk of van een andere geloof zijn. In die tijd was het een soortgelijke situatie. Maar zelfs in de huidige tijd worden moslims onderdanig aan de regeringen en bedrijven van de wereld, zoals ik heb vermeld. Daarom zouden moslimlanden moeten reflecteren op dit. Voor de moslims is er een grote noodzaak om te focussen op de vooruitgang in handel, innovaties in de handel. Aan het einde benadrukte Hazrat Muslim Maud radiyallahu anhu het belang dat moslims hun interne conflicten opzij zetten en zich richten op samenwerking in wederzijdse harmonie, zeggende: ik sluit de toespraak nogmaals af met de nadruk: al onze inspanningen zullen overbodig zijn en al onze plannen zullen vruchteloos blijken als we niet het feit begrijpen dat ondanks het elkaar ongelovigen noemen, in de ogen van de wereld we allemaal moslims zijn. Een verlies voor één van ons is een collectief verlies voor allen. Dus moeten we religieuze uitspraken buiten de sfeer van politieke discussies en zaken laten, omdat ze buiten het terrein van onze activiteiten vallen. De islam verbiedt je op geen enkele manier om vriendelijk te werken met degenen die je als niet-moslims beschouwt, om je politieke plichten te vervullen. Als de heilige profeet van de islam, sallallahu alaihi wasallam, een begrip kon bereiken met de Joden, toen hij geconfronteerd werd met oppositie van de afgodendienaars, dan is er geen reden waarom voor het welzijn van de politiek. Nee, de politieke veiligheid van moslims, die secten die zichzelf moslims noemen, niet kunnen samenwerken voor deze zaak. Als we in dit grote uur niet samen kunnen komen als één, zal het bewijzen dat onze oneenigheden niet omwille van de islam zijn, maar persoonlijke onvrede zijn die alleen onze ego's dienen. Mogen God Almachtig ons redden van zulke verdorvenheid. In Pakistan en enkele moslimlanden is dit de algemene situatie, bijzonder tegen Ahmadis, wie volgens hen ongelovigen zijn, ongeacht het feit dat elke secte elkaar ongelovigen noemt. Dit is precies waarom zo'n negatieve indruk van de islam zich ontwikkelt in de niet-moslimwereld tot nadeel van de moslims. Daarom is dit een punt dat zelfs vandaag de regeringen van Pakistan en andere moslimlanden moeten begrijpen. Wat betreft de situatie van India, toen Pakistan en India één land waren, was er een rondtafelconferentie. De vraag wie de moslims op deze conferentie zou vertegenwoordigen, werd gesteld. De Britse regering benoemde een commissie om het vooruitzicht van een onafhankelijk Kashmir te evalueren, met de taak om elke 10 jaar erover te rapporteren in hoeverre de mensen van Kashmir zodanige bevoegdheden konden krijgen als hen toestaan hun eigen autonome staat op te richten. De eerste president van deze commissie was een Britse advocaat genaamd Sir John Simon. Deze commissie bleef verder delibereren en debatteren over verschillende kwesties gedurende deze tijd en Hazrat Muslim Maud radiyallahu anhu zou ook de moslims leiden door zijn gedetailleerde gedachten te delen op verschillende gelegenheden.
Dus werd er een rondtafelconferentie bijeengeroepen, die in onze geschiedenis wordt genoemd met betrekking tot Hazrat Musleh Maud radiyallahu ta'ala anhu. Het rapport, gepresenteerd door de commissie, opgericht door de Britse regering, vulde niet aan de verwachtingen van de mensen van India. En daarom weigerden ze het te accepteren. In deze omstandigheden kondigde de Britse regering een rondtafelconferentie aan, waarvan de details stelden dat de vertegenwoordigers van zowel Groot-Brittannië als India zich op één plek konden verzamelen en delibereren over de politieke toekomst van India. Bij deze gelegenheid schreef Hazrat Musleh Maud radiyallahu ta'ala anhu inderdaad een artikel om moslims te begeleiden. Hij adviseerde hen om hun interne verdeeldheid en verschillen opzij te zetten en samen te werken in eenheid voor het nationale belang. Alleen door deze aanpak zouden zij in staat zijn hun rechten succesvol te verkrijgen. Terwijl ze geconfronteerd worden met concurrerende naties, ze zouden moeten streven om vertegenwoordigers naar de conferentie te sturen, die echt hun plicht konden vervullen van het vertegenwoordigen van de natie. Bij deze gelegenheid adviseerde Hazrat Musleh Maud radiyallahu ta'ala anhu de regering ook om vertegenwoordigers te selecteren in overleg met politieke partijen, zodat de mensen de beslissingen die op de conferentie werden genomen bereidwillig zouden accepteren. Met betrekking tot het waarborgen van de rechten van moslims verklaarde Hazrat Musleh Maud radiyallahu ta'ala anhu: naar mijn mening is het nu tijd voor de All Muslim Parties Conference om actie te ondernemen. Slechts het publiceren van de eisen van moslims is niet genoeg. Als de deelnemers van de rondtafelconferentie deze eisen negeren, dan zouden de beslissingen van de All Party Conference geen waarde hebben. Daarom is dit de tijd om de regering te waarschuwen over de negatieve gevolgen van onterecht gekozen deelnemers en het publiek te informeren over de gevaren hiervan. En niet te rusten totdat de beslissing over moslimvertegenwoordiging is genomen door moslimgekozen vertegenwoordigers en hun belangrijke politieke organisaties. Deze suggesties werden zeer serieus genomen in veel kringen, gegeven de omstandigheden in die tijd. Toen, met betrekking tot de politieke omstandigheden van India in die tijd, schreef hij een artikel met enkele oplossingen, kort na de publicatie van het rapport van de Simon-commissie, waar eerder naar werd verwezen. Besloot de Britse regering om de rondtafelconferentie in Londen bijeen te roepen, om verschillende aspecten van India's politieke evolutie te overwegen en een toekomstige koers van actie voor te stellen. Omdat de Simon-commissie niet volledig rekening had gehouden met de rechten van moslims, was Hazrat Musleh Maud radiyallahu ta'ala anhu bezorgd en wilde ervoor zorgen dat de rechten van moslims niet genegeerd zouden worden in de toekomst. Daarom achtte Hazrat Musleh Maud radiyallahu ta'ala anhu het gepast om commentaar te geven op het Simon-commissierapport en de tekortkomingen ervan te benadrukken en zo'n oplossing voor India's problemen voor te leggen, dat alle gemeenschappen in staat zou stellen toekomstig vreedzaam samen te leven in harmonie. Dus verklaarde hij: ik geloof dat, hoewel ik als religieus persoon misschien niet zo verbonden ben met de nationale politiek als degenen die dag en nacht betrokken zijn bij deze zaken, maar mijn verantwoordelijkheid voor het creëren van vrede en harmonie is groter. Bovendien denk ik dat, door gescheiden te zijn van de wereld van chaos, ik in staat zou kunnen zijn om de diepten van vele zaken te bereiken, makkelijker vergeleken met degenen die aan beide zijden van dit conflict betrokken zijn. Dus op dit moment, wanneer de aandacht van de mensen is gericht op het oplossen van de problemen van India, vanwege de aankondiging van de rondtafelconferentie. Dit was een belangrijk punt in die tijd. Acht ik het gepast om mijn gedachten voor de onbevooroordeelde mensen van beide landen voor te leggen. In zijn analyse besprak Hazrat Musleh Maud radiyallahu anhu grondig de rechten en eisen van moslims, met de nadruk op de achterliggende redenen. Samen met dit presenteerde hij een uiterst redelijke en bevredigende oplossing voor India's politieke problemen. Deze uitgebreide analyse werd onmiddellijk opgestuurd voor publicatie in de Engelse taal, zodat deelnemers aan de rondtafelconferentie het konden lezen en er voordeel uit konden halen. De moslimvertegenwoordigers profiteerden er vooral van,
Bijgevolg, voor de eerste keer waren ze in staat om succesvol hun gezamenlijke eisen op de conferentie voor te leggen. Dit had een diepgaande impact op invloedrijke mensen in Engeland en ze waren gedwongen om de speciale status van moslims in India te erkennen en de rechtvaardiging en nut van hun eisen te erkennen. Dit boek van Hazrat Musleh Maud radiyallahu anhu werd zeer populair in zowel India als Engeland. Het werd met grote belangstelling en aandacht gelezen en veel gerenommeerde politici en journalisten brachten lovende eerbetonen aan hem. Veel incidenten zijn vastgelegd in Tarikh Ahmadiyyat. Deze analyse, zoals ik al zei, werd zeer goed ontvangen in beide kringen. Het werd met grote aandacht gelezen. En ik zal enkele recensies daarvan presenteren als voorbeelden. Lord Meston, voormalig gouverneur van UP, zei: Ik ben u dankbaar voor het sturen van dit meest interessante werk door de imam van de Ahmadiyya-gemeenschap. Hij schrijft dit naar de afzender. Ik heb eerder verschillende van zijn werken met interesse gelezen. Ik heb hoop dat het lezen van dit boek een bron van plezier en voordeel voor mij zal zijn. Luitenant-commandant Kenworthy, lid van het parlement, zei: Ik ben zeer dankbaar dat u me het boek Oplossing voor de politieke problemen van India heeft gestuurd. Ik heb het met grote interesse gelezen. Sir Malcolm Haley, gouverneur van de UP-provincie en voormalig gouverneur van Punjab, schreef aan de imam van de Londen-moskee: Ik ben zeer dankbaar voor het boek dat u me heeft gestuurd namens de imam van de Ahmadiyya-gemeenschap. Ik ben goed bekend met de omstandigheden van de Ahmadiyya-gemeenschap en begrijp en waardeer volledig de rol die zij spelen in het oplossen van India's belangrijke kwesties. Ik ben ervan overtuigd dat dit boek nuttig voor mij zal zijn en ik zal het met grote interesse lezen. Toen zei Sir Hon Miller: Ik dank u oprecht voor het sturen van dit kleine boek, dat de voorstellen van de imam van de Ahmadiyya-gemeenschap bevat, voor het oplossen van de problemen van India. Dit is de enige gedetailleerde kritiek op de voorstellen van de Simon-commissie die onder mijn aandacht is gekomen. Ik zal geen commentaar geven op die details waar verschil van mening onvermijdelijk is, maar ik waardeer de oprechtheid, rationaliteit en helderheid waarmee zijn heiligheid, de imam van de Ahmadiyya-gemeenschap, zijn gemeenschapsopvattingen heeft geuit, en ik ben zeer onder de indruk van zijn heiligheid, Hazrat Mirza Bashiruddin's verheven denken. Toen zei de eerwaarde Peterson: Hartelijk dank voor het opsturen van het boek Solutie voor India's politieke problemen. Ik heb nog geen tijd gehad om het af te maken, maar ik hoop het in een paar dagen te voltooien. Van wat ik tot nu toe heb gelezen, lijkt het zeker een interessante en waardevolle poging te zijn om de huidige situatie uit te leggen. Het moslimperspectief is zeer duidelijk gepresenteerd. Ik hoop snel te ontmoeten. Dit schrijft hij naar de afzender. Dr. Ziauddin Sahib van Aligarh zei: Ik las het boek van zijn heiligheid met grote interesse. Ik verzoek u om te zorgen voor een brede verspreiding in Europa. Elke lid van het parlement zou zeker een exemplaar moeten ontvangen en 1 exemplaar moet worden gestuurd tot iedere krantenredacteur in Engeland. Dit boek heeft meer circulatie nodig in Engeland dan in India. Zijn heiligheid heeft een belangrijke dienst aan de islam verleend. Deze niet-Ahmadis schrijven dat een grote dienst aan de islam is verleend, terwijl hier niet-Ahmadi-sectes de Ahmadis als niet-moslims beschouwen. Sayyid Haji Abdullah Harun Sahib, MLA Karachi, zei
Naar mijn mening, onder al de boeken geschreven over politiek in India, oplossing voor India's politieke problemen behoort tot de beste werken. Allama Dr. Sir Muhammad Iqbal schrijft: ik heb enkele van de doordachte analyse gelezen. Dit is uitstekend en uitgebreid. De Inqilab-krant uit Lahore schreef: met deze doordachte analyse heeft Mirza Sahib een grote dienst bewezen aan moslims. Mirza Sahib heeft het werk gedaan dat gedaan had moeten worden door grote islamitische organisaties. De Siyasat-krant uit Lahore schrijft: als we religieuze verschillen opzij zetten en naar het werk kijken dat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Sahib gedaan heeft op het gebied van schrijven en publicatie, qua volume en voordeel, is het elke lof waard. De politieke principes die hij heeft gevestigd door zijn gemeenschap naast de algemene moslimbevolking te laten lopen en succes te vonden in deze inspanningen onder zijn leiderschap, kunnen niet zonder lof worden bejegend door elke rechtvaardige moslim en vroom individu. Het gaat verder. Een gehele generatie kan getuigen van zijn politieke inzicht. Hij heeft lovenswaardig werk verricht in het bijeenbrengen van moslims in reactie op het Nehru-rapport door het islamitisch perspectief aan de Simon-commissie voor te stellen, met feitelijke discussies vanuit islamitisch perspectief over hedendaagse kwesties en het publiceren van boeken vol met argumenten ter ondersteuning van de rechten van moslims. Het boek dat ter discussie staat is zijn kritische analyse van het Simon-rapport. Dat is geschreven in de Engelse taal. Bij het lezen ervan kan men de brede reikwijdte van zijn kennis vaststellen. Zijn stijl van spreken is gemakkelijk te begrijpen, overtuigend, en zijn woorden zijn helder. Dit waren enkele van de beoordelingen. Toen schreef hij ook over de oplossingen van de islam voor de huidige onrust in de wereld en hij hield toespraken over wereldvrede. Ik zal deze in het kort vermelden. Met wereldvrede in gedachten hield Hazrat Musleh Maud radiyallahu anhu een verhelderende toespraak op 9 oktober 1946 om 5:30 in de avond in de grote binnenplaats van Art Park Road in Delhi. Honderden niet-Ahmadis en niet-moslim hooggeplaatsten waren aanwezig om deze toespraak te horen. Zij luisterden aandachtig en kalm naar de toespraak van zijn heiligheid. Dit werd voor het eerst gepubliceerd in Al-Fazl op 15 april 1961. De Tej Delhi-krant schreef de volgende opmerking over de toespraak in zijn editie van 14 oktober 1946. De Ahmadi-leider Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad noemde in zijn toespraak dat het vraagstuk van vrede en kalmte zo oud is als de menselijke beschaving zelf, aangezien het diep verbonden is met de menselijke natuur. Als het gevestigd moet worden, dan moeten vijandigheid en haat worden geëlimineerd. De zaak is niet politiek, maar heeft te maken met moraliteit. Als we ons bewust blijven van Gods macht en de liefde voor rijkdom en hebzucht opgeven, dan kunnen we in plaats van haat en hebzucht sentimenten van broederschap en liefde vestigen. De geschillen in de religieuze wereld kunnen worden beëindigd zolang we leren de gevoelens van anderen te respecteren. De geschillen in de religieuze wereld kunnen worden beëindigd zolang we leren de gevoelens van anderen te respecteren en tolerantie binnen onszelf ontwikkelen. Net zoals religieuze zaken geduld vereisen, is het ook noodzakelijk dat dit er is in wereldse zaken. Dit was een kwestie tijdens die tijd van moslims en hindoes en met christenen ook. Hij zei, we moeten nationale en raciale geschillen eindigen en een universele geest van broederschap vestigen. Dit was een korte introductie tot dit boek. Toen schreef hij een boek als reactie op beschuldigingen, zeggende: dat we onderdrukte mensen moeten helpen, zelfs als ze ons slaan of ons schade toebrengen. Dit was een reactie op een verklaring gegeven door een krant in Delhi.
De krant schreef dat Ahmadis Pakistan steunen, ondanks dat andere moslims hen niet goed behandeld hebben. Ze maakten Ahmadis waakzaam over hun steun voor Pakistan, ook al behandelden moslims hen niet goed. Het schreef, wanneer Pakistan gevormd zal worden, zullen moslims hen op dezelfde manier behandelen dat zij in Kabul behandeld werden. Dan zullen Ahmadis vragen om deel uit te maken van India. Dit was de mening van de krant. Op 16 mei 1947 gaf Hazrat Musleh Maud radiyallahu ta'ala anhu zijn mening over de kwestie na het Maghribgebed, zeggende: het is onze plicht om de mensen te helpen die onderdrukt zijn, zelfs als ze ons slaan of ons kwaad aandoen. Hij zei ook, zelfs als onze vijand wreed en onrechtvaardig tegenover ons is, zullen we nog steeds met rechtvaardigheid handelen. Deze toespraak van Hazrat Musleh Maud radiyallahu ta'ala anhu werd ook in boekvorm gepubliceerd in Qadian. Zelfs deze dagen vragen sommige mensen waarom Hazrat Musleh Maud radiyallahu ta'ala anhu de vorming van Pakistan steunde. Deze toespraak dient als een antwoord. Gebaseerd op de omstandigheden toen was het noodzakelijk om de moslims te helpen. En de gemeenschap staat altijd voorop in het helpen van moslims. Hazrat Musleh Maud radiyallahu ta'ala anhu ontkende niet dat de gemeenschap onderdrukt zou worden. Hij zei dat ongeacht wat er gebeurde, die tijd de moslims hulp nodig hadden en Ahmadis hen moesten ondersteunen, omdat het noodzakelijk is voor ons om moslims te ondersteunen. Hij hield een lezing over de toekomst van Pakistan. De samenvatting hiervan is dat na de oprichting van Pakistan hij een verhelderende lezing gaf in Lahore, de hoofdstad van Punjab, over het onderwerp van de toekomst van Pakistan. Het werd bijgewoond door Lahore's beroemde geleerden en intellectuelen. En zij uiten hun waardering voor deze lezingen. De eerste 5 lezingen werden gegeven in de Menard Hall in Lahore en de 6e lezing werd gegeven in de Universiteit van Lahore. Het wordt gezegd over de lezing op 7 december 1947 in de Menard Hall in Lahore dat Hazrat Musleh Maud radiyallahu ta'ala anhu niet in staat was bepaalde aspecten van het onderwerp te behandelen vanwege het tekort aan tijd. Daarom, voor het grotere voordeel, publiceerde Hazrat Musleh Maud radiyallahu ta'ala anhu dit onderwerp in Al-Fazl uit zijn geheugen. Toen, op 9 december 1947, werd het gepubliceerd in de Daily Al-Fazl die in Lahore werd gedrukt. In deze toespraak gaf Hazrat Musleh Maud radiyallahu ta'ala anhu onvervangbare principes en gaf advies en suggesties over hoe Pakistan vooruitgang kon boeken, vanuit het standpunt van vegetatie, granen, vee en rijkdom. Deze lezing werd zeer populair. Hij deelde ook zijn opvattingen over het onderwerp van islamitische tradities of de islamitische grondwet van regelgeving. Na de migratie van Qadian naar Lahore was dit de laatste in een reeks lezingen over de toekomst van Pakistan. Hazrat Musleh Maud radiyallahu ta'ala anhu hield deze lezing in University Hall Lahore over het onderwerp van islamitische tradities of de islamitische grondwet en regelgeving, zoals eerder genoemd. Deze lezing werd gepubliceerd als een pamflet op 18 februari 1948 ten behoeve van allen. Het bevindt zich momenteel in deel 19 van Anwarul Ulum. In deze toespraak, terwijl hij uitweidde over islamitische tradities, verlichtte Hazrat Musleh Maud radiyallahu ta'ala anhu wat voor soort grondwet of traditie moet worden vastgelegd in Pakistan. Hij zei, in de Pakistaanse grondwet, als moslims, die de meerderheid zullen zijn, een wet zullen aannemen die zegt dat de wetten voor moslims in Pakistan zullen worden gemaakt volgens de Koran en Sunnah. En het niet zal toegestaan zijn om wetten te creëren die daarmee in strijd zijn. Dan, hoewel de fundamenten van de regering niet volledig islamitisch zullen zijn, omdat het niet mogelijk is, zal de werking van de regering islamitisch worden. De wetten die betrekking hebben op moslims worden ook islamitisch. En dat is wat de islam verlangt. Islam zegt niet dat hindoes, christenen en joden zich moeten houden aan de islam. In feite zou dit in scherpe tegenspraak zijn, want de islam geeft vrijheid aan elke religie, aan elke persoon. Vandaag de dag zeggen deze mensen dat er een islamitische grondwet en wetten tot stand zijn gebracht in een islamitisch land,
terwijl het in praktijk Hazrat Musleh Maud radiyallahu anhu was, die het initieerde en advies gaf. Onrechtvaardigheden worden gepleegd in de naam van de islam, terwijl hij de aandacht vestigde op handelen volgens de islamitische leerstellingen en het creëren van een grondwet in overeenstemming met die leerstellingen, zoals ik eerder noemde. Als Ahmadis zo tegen de islam waren, zoals de geleerden van vandaag beweren, welke noodzaak had Hazrat Musleh Maud radiyallahu anhu dan om dit advies te geven en hier de aandacht op te vestigen? In elk geval proberen deze dagen zogenaamde geleerden het land als gijzelaar te houden. Mogen Allah de Almachtige een verstandige persoon brengen, die het land kan redden van hun kwade plannen en het land op het pad van succes kan brengen. Dan is er een onderwerp met de titel: Pakistan is een baksteen van het bouwwerk van de islam dat we in de wereld zullen vestigen. Dit was een lezing gegeven door Hazrat Musleh Maud radiyallahu ta'ala anhu in de Town Hall in Quetta. Na de creatie van Pakistan leverde Hazrat Musleh Maud radiyallahu ta'ala anhu 6 lezingen in Lahore over het onderwerp van de toekomst van Pakistan, zoals eerder genoemd. Een korte tijd hierna toerde hij verschillende centrale steden van West-Pakistan en sprak duizenden burgers van Pakistan over het onderwerp van hoe Pakistan te versterken, door hen uit te leggen via zijn diepgaande wijsheid en constructief standpunt. In juni 1948 reisde Hazrat Musleh Maud radiyallahu ta'ala anhu naar Quetta, waar hij uitgebreide en verhelderende openbare lezingen hield, waarin hij belangrijke zaken met betrekking tot nationaal belang aangaf, ten behoeve van alle inwoners van Pakistan. Hij adviseerde hen door in grote details hun verantwoordelijkheden naar hun land te schetsen en zijn geestdriftige inspanning en woorden vol liefde, zijn grenzeloze kracht van geloof en onverzettelijke toewijding blies een nieuwe geest en leven in honderden en duizenden neerslachtige en bedroefde harten. Deze toespraak werd gehouden door Hazrat Musleh Maud radiyallahu ta'ala anhu op 4 juli 1948 in het Quetta Town Hall over het onderwerp van Pakistan en zijn toekomstperspectief. Dit werd gepubliceerd in Al-Fazl in maart 1952 en had een significante impact op mensen. Onschatbare adviezen werden gegeven over het onderwerp van de vooruitgang van Pakistan en zijn stabiliteit. Jamaat Ahmadiyya Sargodha organiseerde een openbare bijeenkomst in Company Bagh op 11 november 1949 over het onderwerp van de vooruitgang van Pakistan en zijn stabiliteit. In die dagen konden we bijeenkomsten houden, maar nu zijn we verboden om zelfs tarbiyati-bijeenkomsten te houden. Deze bijeenkomst had een speciale onderscheiding, doordat het de eerste gelegenheid was waar Hazrat Musleh Maud radiyallahu ta'ala anhu zijn onschatbare advies en leiding gaf aan de duizenden Ahmadis en niet-Ahmadis van Sargodha en de omgeving, die zich hadden verzameld om te profiteren van deze gelegenheid. Op een boeiende manier adviseerde hij hen om zich te houden aan de islamitische voorschriften en om te streven naar verdere versterking van Pakistan. Het publiek was verdiept in de toespraak van Hazrat Musleh Maud radiyallahu ta'ala anhu van het begin tot het einde en ze hadden er grote interesse in. Met betrekking tot het bewustzijn van de veiligheid en bescherming van Pakistan adviseerde Hazrat Musleh Maud radiyallahu ta'ala anhu: wij zelf waren degenen die baden: O God, geef ons dit land. Nu is het in onze handen om te zorgen aan de oprichting en vooruitgang ervan. Als we falen om onze plichten te begrijpen, dan zullen we vernedering lijden in dit leven en het volgende. Allah de Almachtige zal zeggen: ik had dit land aan u gegeven, aan uw verzoek, maar u heeft het laten verwoesten. Dit is precies wat de religieuze geestelijken vandaag de dag doen en veroorzaken zijn vernietiging. Om de inkomsten van Pakistan te verhogen, adviseerde Hazrat Musleh Maud radiyallahu ta'ala anhu alle partijen in de samenleving om eerlijk belasting te betalen en moedigde aan dat zoveel mogelijk jongeren bij het leger moeten komen voor de bescherming van Pakistan. In die dagen beweerden de kranten dat de regering van Pakistan niets doet om een islamitische regering te vestigen. Maar we vroegen om Pakistan in de naam van de islam. Hazrat Musleh Maud radiyallahu ta'ala anhu gaf advies met groot inzicht en aan het eind verklaarde: gewoon leuzen schreeuwen weerspiegelt geen succes van een natie. Als op dit moment iedereen begint leuzen te schreeuwen voor Allahs grootheid of lang leven Pakistan en vergaan India, zal dit niet eens een muis in India laten vergaan.
Een simpele leus is ineffectief. Echter, als iedereen begint te voldoen aan alle dingen die ik heb gezegd, dat wil zeggen, wat hij in zijn toespraak naar voren bracht, als zakenman belasting betaalt, als forensen stoppen met het ontduiken van het betalen voor hun treinkaartjes, als de jongeren hun aandacht richten op het zoeken naar een opleiding, in plaats van hun tijd te verspillen aan nutteloze achtervolgingen, als sterke jongeren het leger binnenkomen, als ambtenaren zich onthouden van het aannemen van omkopingen en al hun werk met integriteit en eerlijke inspanning uitvoeren, dan zal Pakistan blijven groeien in praktische termen. Maar vandaag de dag zien we dat de omstandigheden nog verder zijn verslechterd. Hij verklaart verder, zelfs als je nooit de leus Leven Pakistan laat horen, zal Pakistan nog steeds bloeien. Of men deze leus laat horen of niet, zal Pakistan zijn succes demonstreren. Er zijn ook veel onderwerpen met betrekking tot oorlogvoering. Als voorbeeld heb ik gekozen in het licht van de situatie van Rusland en het bezigzijnde conflict. Er is een analyse van het voorval wanneer de Sovjet-Unie Polen binnenkwam tijdens de Tweede Wereldoorlog. Wanneer de Sovjet-Unie Polen binnenkwam tijdens de Tweede Oorlog, schreef Hazrat Muslim Maud radiyallahu anhu een artikel dat vervolgens werd gepubliceerd in de Daily Al-Fazl op 21 september 1939. In dit artikel heeft Hazrat Muslim Maud radiyallahu anhu grondig de redenen achter de binnenkomst van de Sovjet-Unie in Polen onderzocht en de doelstellingen die het trachtte te bereiken. Hij merkte op, de bedoeling van de Sovjet-Unie was om Polen te verdelen en hun doelen lijken niet nobel te zijn. Het heeft een alliantie gevormd met Duitsland en is vastbesloten zijn troepen naar Polen te sturen om de bezetting van Polen door Duitsland te verlichten en een einde te maken aan de Poolse regering zonder dat daar bloedvergieten voor nodig is. Mocht deze strategie falen, zou de alliantie tussen Duitsland en de Sovjet-Unie de weg effenen voor Duitsland om een aanval op Polen te lanceren. Als andere landen zich onthouden van ingrijpen, valt alles op zijn plaats. Anders zou Duitsland Polen verpletteren en zouden beide landen dan het land tussen hen twee opsplitsen. Bovendien bood Hazrat Muslim Maud radiyallahu anhu in zijn artikel diepgaand inzicht over de toekomstige gang van zaken na de oorlog, door zijn scherpzinnige en wijze leiding te geven aan de geallieerde naties. Zo werd Polen uiteindelijk gespaard. Zoals al eerder genoemd was Hazrat Muslim Maud radiyallahu anhu's inzicht in internationale aangelegenheden diepgaand en hij heeft geschreven over verschillende andere gerelateerde onderwerpen. Zoals ik heb aangegeven, heeft hij religieuze literatuur geschreven, zoals zijn commentaren, in een buitengewoon groot aantal. Zijn vrijdagpreken, toespraken gehouden op verschillende bijeenkomsten van de Jamaat en toespraken op verschillende gelegenheden zijn een schat aan kennis en wijsheid. De vorige versie van Tafsir Kabir, die oorspronkelijk 10 volumes besloeg, is nu uitgebreid met extra notities van Hazrat Muslim Maud radiyallahu anhu en gepubliceerd in 15 volumes met onderwerpen die in nog grotere detail worden uitgelegd. Bovendien, de commentaar op extra hoofdstukken gebaseerd op verdere notities zijn verkregen en ze zijn in behandeling. Zodra deze zijn gepubliceerd, is het waarschijnlijk dat het kan uitbreiden tot 30 volumes, omdat het 30.000 pagina's bestrijkt. Dus de belofte gedaan door Allah de Almachtige in de profetie aan de beloofde Messias al-Islam is in elk opzicht vervuld door Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmoud Ahmad radiyallahu anhu. Ik heb slechts een paar voorbeelden met jullie gedeeld. We zouden moeten nastreven om deze rijke verzameling van kennis en wijsheid te lezen. Veel aspecten daarvan zijn zeer relevant voor de omstandigheden van vandaag en we kunnen enorme voordelen hiervan behalen. Mogen Allah de Almachtige ons de mogelijkheid geven om dat te doen. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان
وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر